Het is een offelijk simmerwaar. Eens even zien wat het Lauwers Marius te bieden had hier bij Eze McKeeg. Mooi voort. Maar Ben. We rennen hier terug Eze McKeeg en hier zag ik Joost in. Ja. Met een camera. Ja. Wat ben je met die camera hier aan het doen? Ik ga meestal altijd bij me, want als er net bij die haast dan Sjors krijgt hij dus denkt van, waarom heeft er nou net mij? Hè? Wat is het meest bijzondere wat je hier in Eze McKeeg het zien kan bent? Nou, dat is lastig te zeggen. Ik kom hier met grote regelmaat en er is eigenlijk altijd nog wel wat te zien. En om nou te zeggen wat nog heel bijzonder is, maar ja, ik vind protestel erin. Dan zit je vooral op het trottrek in de maaitijd en in die eerste weer. Nou, een protejong spul wat je nou wordt omskarreld. Het is eigenlijk altijd wel hartstikke mooi hier. En nou, ja, je staat hier nou met de camera, dus ja, van hetzelfde kom je wat zien. En ja, kun je dat net op een foto zetten? Is dat je al vaker ook aan? Ja, je maakt altijd alert wezen. Maar ik nou heel wat moois dan trouw ik daar even aan de kant. En dat, Ja, dan mag je hem gauw klikken. ja, nee, maar dat is, ik zeg het altijd zo, je komt mooie beesten zien. Hè? Je maakt er, ik ging er ook net, dat ik zeg van, oh god, nou heb ik een minder die, maar dan is het net slagen of zo. Ik bedoel, je komt het zien en geniet je ervan. Soms is het heel bijzonder of zeldzaam. En soms erin wat Hoansen of wat leepjes. Ik denk van, oh, prachtig mooi. In het zinnenlicht. Kom je hier ook echt ter rust, meer als thuis? Nou, nee, dat kan ik net zozeer. Ik doe alleen nog maar dingen in het leven die ik leuk vind om te doen. Maar het viel dat het wel goed om je hebben om te struinen. Mooi geluid van de natuur om je heen. En net de volle mensen, hè? Krijg je een hekel om mensen, maar net de volle takkelijk, zeg maar zeggen.